Deze keer maak ik van een gewone foto een wat donkerdere foto. Dit is een gewone foto waarbij een losse flitser is gebruikt. De flitser staat aan de rechterkant en het model kijkt ook die kant uit en ik heb op de flitser een grote softbox gehad. En daarmee krijg je dus net iets ander licht als dat je recht vanaf de camera zou flitsen. Om te beginnen gaan we deze foto net iets meer byte geven. En dat doe ik door de laag te dupliceren met Ctrl J natuurlijk. En het filter hoogdoorlaat te gebruiken. En als ik dan even op het gezicht klik, dan krijg je in het venster ook gewoon het gezicht te staan. En daar kun je dan uh, wat beter kijken. Welke straal je hier moet kiezen, dat is natuurlijk een beetje afhankelijk van uh, je resolutie. Ga je heel hoog zitten, dan zal er eigenlijk weinig veranderen. Maar dan wordt je foto een beetje aan de fletse kant. En ga je te laag zitten, dan ga je eigenlijk maar een paar hele kleine details uh, verbeteren. En in dit geval ga ik rond deze waarde zitten. Je krijgt wel een verscherping. Maar uh, het blijft ook nog een beetje vlak. Daar moet je een beetje mee spelen. En ik druk op oké. OK. Deze laag ga ik zetten van normaal op bedekken. Waardoor het 50% grijs verdwijnt. En uh, eigenlijk het zwart en het wit in uh, de laag overblijft. Als ik hem bijvoorbeeld uitzet. En aan. Dan zie je dat hij net iets meer scherpte heeft. Vervolgens ga ik de verzadiging aanpassen. En dat doe ik met een aanpassingslaag op levendigheid. En ik trek hem gewoon een stuk omlaag. Min 30 is, uh, is goed genoeg. Vervolgens ga ik een vignet toevoegen. En dat doe ik met het filter verloop. En wat je dan ziet, je ziet een verloop en uh, dat begint bij grijs en dat eindigt in uh, niks, in blokjes. Dat gaan we aanpassen. We gaan van het grijs gaan we gewoon netjes zwart maken en je drukt op oké. OK. Nu is het een verloop van onder naar boven en ik wil eigenlijk een rond verloop, dus ik selecteer radiaal en dan heb ik een zwart puntje in het midden wat zich uh, uitbreidt naar buiten. En om dat om te keren, druk je gewoon op omkeren. En vervolgens klik ik op OK. Nu is dit veel te veel, vignette. Dus dit ga ik gewoon met de dekking een heel stuk terugdraaien. En je ziet dat het effect minder wordt. Het hoeft er maar heel subtiel op te liggen. Vervolgens ga ik een zwart-wit verloop maken. En dat doe ik dan op de helderheid. En dat doe je dan weer met verloop toewijzen. Je ziet wederom een filter uh, bovenin verschijnen van donkergrijs naar wit. Nou, dat moeten wij van zwart naar wit maken. Dus je klikt op de balk, je selecteert linksonder de kleur en daar maak je zwart van. En je foto is nu in principe zwart-wit. Alle donkere tinten worden zwart, alle lichtere tinten blijven wit. Maar ik hou natuurlijk mijn foto graag in kleur. Dus de overvloeimodus zet ik van normaal op zwak licht. En je ziet. Ik hou gewoon kleuren. Alleen mijn donkere partijen worden donkerder en mijn lichtere partijen worden net iets lichter. Als ik het bijvoorbeeld uitzet, dan zie je goed het verschil. Ik ga nog zo'n verloop maken. En in plaats van grijs, wit of zwart-wit, kies ik gewoon een kleur. En deze kleuren vind ik eigenlijk ook niet helemaal mooi. Dus het paars ga ik aanpassen naar een, uh, een blauwige tint. Deze bijvoorbeeld. En het oranje. Dat vind ik eigenlijk net te hard, dus dan ga ik de verzadiging uithalen. En ik klik vervolgens op oké. OK. Ook deze laag ga ik omzetten naar zwak licht. En je ziet, ik krijg in mijn schaduw eigenlijk een beetje een blauwe tint. En in mijn uh, hooglichten van het gezicht, gezicht, de huidtinten, een beetje een oranje tint. Ook deze vind ik net iets te hard. En ik haal hem een klein beetje terug. Nu wil ik eigenlijk nog meer blauw in de schaduw hebben. En dat ga ik doen met Curve. Wederom een aanpassingslaag, zodat we het altijd ongedaan kunnen maken. En in de curve ga ik per kanaal werken. Standaard staat uh, het, het filter op RGB, maar ik ga gewoon het blauwe kanaal selecteren. En ik ga er in de donkere gebieden een klein beetje meer inbrengen. En ik trek dat even netjes terug omlaag tot een mooie rechte lijn, zodat er in mijn hooglichten niet zoveel gebeurt. Ik ga er ook een heel klein beetje groen bij brengen, niet te veel. En wederom na de donkere partijen maak ik het eigenlijk gewoon weer recht. En ik ga er wat rood uithalen. En ook zorgen dat je hooglichten daar geen invloed op hebben. Wat ik nu heb gedaan is eigenlijk gewoon uh, rood eruit, groen en blauw erbij in de schaduwen. En daarna valt het eigenlijk wel mee. Je ziet dat het eigenlijk ook niet zoveel effect heeft op de broek en op uh, de huid van het model. En vervolgens ga ik nog een beetje de belichting aanpassen van de foto. Dit filter, dit, dit, je kunt de sliders gewoon ver optrekken, maar je ziet dat het meteen heel veel effect heeft. Dus echt subtiliteit hierbij is, uh, is wel gewenst. Als je nou boven het woordje gaat staan, belichting zeg maar, dan krijg je een vingertje met wat pijltjes. En als je dan drukt of klikt en je gaat dan slepen, dan ga je iets gegradueerder aan de slag. En ook hier moet je eigenlijk gewoon een klein beetje vogelen wat, uh, wat voor jou het lekkerste kijkt. Op zich kan dit zo wel. En ik maak nog een nieuwe aanpassingslaag met contrast. En ik trek gewoon het contrast wat omhoog. Wat dat doet is uh, het, het zwart wordt donkerder, het uh, wit wordt uh, veller. En met niveaus sluit ik vervolgens af om net even het zwart helemaal dicht te maken. Ben ik er nu? Ja en nee, ik... Er zijn een aantal dingen die ik niet helemaal mooi vind. Maar omdat we met aanpassingslagen werken, kun je dat dus altijd weer ongedaan maken. En je kunt dat ongedaan maken door gewoon het filter aan te passen. Maar je kunt het ook ongedaan maken of minder maken. Door bijvoorbeeld de dekking wat terug te zetten. En het is even aan, aan jouw gevoel wat je moet doen en waar je dat moet doen. En je kunt gewoon lekker gaan zitten spelen. En ik denk dat ik hem zo wel ga laten. Vervolgens snij ik hem mooi opnieuw uit. En dan heb ik een foto die opeens een hele andere toning heeft gekregen. Door gewoon gebruik te maken van aanpassingslagen. Maar met name de verloopfilters. De twee uh, die ik hier gebruikt heb. Het verloop toewijzen, de, de zwart-witte en de blauw-oranje. Bedankt voor het kijken weer. Wil je meer op de hoogte blijven? Neem gewoon een abonnement op het kanaal of geef even een duimpje. Laat misschien een uh, commentaar achter. Als je vragen hebt, stel ze gewoon en wie weet. Dankjewel, doei doei.